Jawel, je hebt er even een aantal weken, misschien wel maanden op moeten wachten, maar ik ben weer eens ouderwets boos. Want er is gewoon een spelletje uitgekomen deze week. Misschien was het al vorige week. En die heet Titanfall 2. En de review die staat vandaag ook online. Komt online, staat al online. In ieder geval vandaag is hij er. En buitengewoon tof spelletje. Echt heel leuk. Shooter, schieten, pang, pang. Gemaakt door Respawn. Sampella en West, de mannen die ooit bij Infinity Ward weggingen met een hoop tam-tam en ruzie. Respawn zijn begonnen, Titanfall 1 hebben gemaakt. Nou, dat was het nog niet helemaal. Maar Titanfall 2 is echt behoorlijk goed. Sterker nog, ik ga niet te veel verklappen van de review, behalve dan dat we er positief over zijn. Van al die shooters die ik de laatste tijd heb gespeeld, inclusief de Infinity Warfare, de Infinite Warfare, ik kom er echt niet uit die kutnaam, de Infinite Warfare beta, Titanfall 2 schiet het lekkerst. Echt, super mechanics, physics zijn goed, het walljumpen, alles werkt. Fantastische game dus, gewoon een toffe game. Maar wat in hemelsnaam heeft Electronic Arts in het hoofd gehaald om die game 1 week voor Call of Duty te plaatsen en ongeveer 1 week na Battlefield? Welke randdebiel heeft dat besloten? Nou, schijnt het verhaal te zijn, heb ik van Boers vernomen, dat Respawn dat zelf wilde. Want ze hebben nog steeds gewoon een behoorlijke wrok tegen Activision, dus zij willen gewoon... Ze willen knokken. Ze willen knokken met Call of Duty. Maar dan moet er toch iemand bij Electronic Arts zijn die zegt... Jongens, dat is een beetje alsof een kleuter van 2 naar een gemiddelde, weet ik veel, naar Overheim toe loopt. Weet je, die MMA-vechter en zegt van... Nee, moet je een klap op je bek hebben? Moet je komen? Dat kan, die is veel groter. Dat gaat niet werken. Ik bedoel, je verliest dat altijd. En dan ook nog eens een keer Battlefield, waar alle resources van EA volop zitten met PR. Titanfall... Ik heb nu al gehoord, 25% heeft hij verkocht van in de eerste week wat deel 1 heeft gedaan in totaal. En dat was dus ook niet goed. Ze hebben het nog slechter gedaan, terwijl die game echt gewoon veel vetter is. Ik vind dat zo... Ik kom daar gewoon met mijn hoofd niet bij. Het enige wat je had moeten doen is deze game eventjes gewoon tegen die jongens van Respawn zeggen van... Hush, hush, jongens, doe rustig aan. Weet je wat, we doen het eens even lekker ergens in april of mei. Dan is iedereen klaar met Call of Duty. Dan hebben we Battlefield hebben we ook allemaal helemaal uitgespeeld. En dan hebben mensen weer zin aan een... Nou, weer een frisse shooter. Eentje die lekker speelt. En wie weet verkoop je dan een stuk... Nou, wie weet. Je verkoopt dan een stuk meer dan nu. Want nu... Ja, mensen gaan toch... Die hebben al Battlefield gekocht. Of die wachten toch op Call of Duty. Want je weet het nooit. Of die willen die Modern Warfare dingen hebben. Die fucking €90 kost. Je gaat geen Titanfall 2 halen. En dus deze gewoon echt leuke, toffe, goede shooter sneeuwt compleet onder. En dat verdient het niet. En dat heeft alles te maken dat ik weet het niet. Er zit iets fout daar bij Respawn. Dan zijn ze gek daar. Of bij EA zijn ze gek. Maar echt dom. Gewoon DOM. Stom.